mensen, welkom bij deze nieuwe video. Ja, morgen of vandaag komt de video met fidget spinner online. Want ja, ik heb er een. Ik ga hem nog niet laten zien. Hij ligt hier naast me. Ik ga hem niet laten zien. En ja, het betekent dus wel dat ik dan natuurlijk zo'n video ga maken wat jullie wouden. Nou, eigenlijk meer wereld, maar... En dan... Ja, het is wel een zwarte, dat kan ik wel zeggen. En nou, ik ben er best blij mee. Of vandaag of morgen komt hij online. Ik denk morgen zelf. Of hij is van... Ja, of morgen komt de video online of vandaag. Dat weet ik nog niet. Maar ja, ik heb er in ieder geval één. Ik neem hem maandag ook mee. En ja, naar school. Dus ja, dat was het eigenlijk. Dus doei.